Cooper verwerpt kritiek erfgoedinstanties. Dat doet de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en van Financiën, Charles Cooper. Deze week hebben verschillende organisaties die zich inzetten voor het behoud van het Curaçaose erfgoed bekendgemaakt dat ze een brief hebben gestuurd aan UNESCO in Parijs. Ze maken zich zorgen over de vele bouwprojecten die volgens hen leiden tot een teruglopende kwaliteit en aantasting van historisch Willemstad. De minister zou te veel bouwwerkzaamheden toestaan die daarmee het historische waarde van Willemstad aantasten. Maar Charles Cooper is niet onder de indruk van de kritiek. Volgens hem komt er geen enkele toerist naar Curaçao omdat we op de UNESCO-lijst staan. De enige reden waarom toeristen hier komen, behalve het mooie weer, de vriendelijke mensen, het lekkere eten en de mooie stranden, zijn de monumenten zoals de Handelskade, de Emmabrug, de monumenten in Punda en Otrabanda. En daar mag niemand aankomen, aldus Cooper, die zijn door de wet beschermd.